De Snow Show van clown Slava bestaat al 24 jaar, maar bleef nooit hetzelfde. Hield die bedenkt Slava er wat bij. In zijn battle Rusland betocht Slava dat hij clown worden woon. Charlie Chaplin wie zijn inspiratie. Ой, как только увидел Чарли Чаплина на экране и понял, что я хочу, как он, летать, порхать, смешить и радовать. De Snow Show van clown Slava heeft bij het culturele haatzetproject Strangers on Stage. Morgen zullen Joop Mulder van Oeral en Ira Jutkovskaya van Theater Slava interviewen op het podium. Joop Mulder kent hem al jaren en is diep onder de indruk. Ja, dat is zijn mimiek. Zijn mimiek is fantastisch. Het is gewoon, hij kan met hele kleine dingen kan die mensen echt ontroeren. Maar hij kan plotseling ook in één keer helemaal zeg maar, bombastisch zo'n hele zaal ondersteboven zetten. Dat is prachtig. Hij zegt ook zelf dat clown is in eerste instantie een filosoof. Dus hij begint met grote en diepe gedachten. En dat weet hij vervolgens op een hele kleine, toegankelijke manier naar je toe te brengen. Dus of het gaat over eenzaamheid of verlangen naar verbondenheid. Of angst voor wat er gaat komen, dat zit erin. Maar dat wordt op zo'n speelse manier neergebracht. En soms heel klein en soms juist heel groot en overweldigend. En dat neemt je mee in zijn wereld. Slava weet wat voor effect dat hij heeft op het publiek. Hij wil het baan in de mensen oproepen. Дети точно знают, что они хотят, почему и для чего. А взрослые запутываются всю жизнь и думают, что они знают, а потом оказывается, что это совсем не то, что они хотели. Moeten wij snijden in de voorstelling Slava's Snow Show in de harmonie in Ljouwert te beleven.